Welkom bij de jaarlijkse tractorpoolingwedstrijd hier in Katzand. We gaan eens even kijken hoe ze dit hier vandaag allemaal doen. Ja, geweldig. Beetje lekker weer, biertje erbij, beetje kijken. Daar ga ik. Maar... Paniek, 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 paniek. Oh jee. Nou, ik voel dus hoe het gaat. Fantastisch. Helemaal leuk. Dit is wel echt heel leuk, hè? Dit is wel echt heel leuk. Ja, dat is toch. Zeker, zeker. Hoe vinden die kinderen dat nou? Nou, die vinden dat prachtig. Voor wat komt u precies? Nou, wij zijn hier met een team. Zometeen gaat mijn broer ook rijden in de superstokklasse. Dus ja, dan ben ik er natuurlijk bij om te supporteren. Doet u dat al lang? Ja, vanaf 1983 bestaat het team al. Dat heeft mijn vader opgericht. In 2019 is hij helaas overleden. Dus ja, mijn broer en ik samen met een heel team houden eigenlijk de trekker wel weer in leven. Ik ben met mijn vriend en een maat, die waren eigenlijk eens benieuwd wat het is. Ja, ik ben wel vaker geweest, dus vandaar dat we hier zijn komen kijken. Vol pool, 100 meter, wat een goed gevoel. Vol pool, 100 meter, wat een goed gevoel. Vol pool. Dit was de tractorpoolingwedstrijd in Katzand. Graag tot de volgende keer.